Ik ken hem al een dik jaar nou. Hij op een gegeven moment wie het net meer haalbaar om hem thuis te houden. Maar en ik heb dat hij ook een oude vriendin had. Ja, klopt. Had ik een vriendin getroffen. Was net jaloers. Nee, ik was net jaloers, maar ik vond het wel heel mooi van hem. Oh. Dat er een trof. Maar ja, het is wel even apart, want dan scharrelt het natuurlijk net meer heel die bedie om. Maar dan had er zijn interesse op het oors richt. Nou, einden vinden heel leuk. Mijn had ik heel veel van einden. En waarom is het zo leuk nou? Want ze kwaken heel grappig. Nou, we gingen meest in een caviakooi. Nou, dan pleisten we er daar wat te grut van. En toen gingen we boeten een grote blauwe bak. Gingen we wat maken als een zwembadje voor hem. En jongens, dan hiek hem wel binnen en dan zagen we together televisie. Nou, en zo hebben we hem heel tijd wat een beetje grut gebracht, zeg maar. Het was wat mij tiert en hij begon heel tijd achter de zon te vliegen en dus een beetje om te vallen. Dus we waren bang dat er, hier denk ik wat verlet en hij wil graag een vrouwtje ziekje, want we wisten dat het een mansje weer. Dus toen zeiden we van, ja wat zien we nou, want hij is natuurlijk hier opgegroeid en hij weer 3 kwartier oud. Dus van kinderen dan wel op hemzelf. He, dat weer wel even de vraag. En hoe doen we dat dan? En ik denk, nou wij brengen hem heen. En toen kwam het op het idee, want we hadden hier een fever. Ik zei, misschien is het toch een idee om hem hier in de fever te doen. Dan ben we in de buurt. En als er dan al wat is, of het gaat net, dan kunnen we hem bij mij nemen. En tot nota is er nog steeds in dat wetter. Ja. Is hem dan net weer nog net voortgegaan. Hij vliegt ik net voort. Dus, en we komen er nog steeds heel tijd en dan komt er ook bij ons. Laat ze maar eens even rappen, hè? Ali. Kom eens. Hey, Ali. Ali. Hij is sterk wat druk bezig met oren-einden. Maar normaal komt het er voort uit natuurlijk, maar dat is altijd beleven, hè? Hey. Ali. Laten we nog even van die kant proberen? Hij had het te druk. Maar normaal komt hij wel, zeg maar. Nee, het is wel sneu hier. Dat had hij oors nooit. Nee, echt net. Ali. Gelukkig hebben we er welke van. Kom eens, jongen. Hé, hey, kom eens. Kom eens. Kom maar. Hier heb ik nog een vrouwtje van. En op een gegeven moment toen we in de rekken in al jonge eindjes, hè.